Bijna 3 maanden geleden speelde ik in de finale van Prinses Christina Jazz Concours. Een van de 2 prijzen die ik daarbij heb gewonnen is een masterclass van een muzikus naar keuze. Vandaag ga ik voor het eerste deel naar Ilja Reingoud, trombonist bij de Jazz Orchestra op het Concertgebouw. Ik heb er zin in. In het eerste deel van mijn masterclass bij meestertrombonist Ilja Reingoud heb ik eerst gewerkt aan mijn techniek, met een aantal oefeningen die steeds iets lastiger werden. Niet nadenken was haast de moeilijkste opdracht. 2, 3, en. Niet nadenken, 2, 3. Maar oefening baart kunst. Daarna heb ik veel geleerd over improviseren. In plaats van het spelen van een uitgeschreven muziekstuk heb ik geoefend om met alleen akkoordenschema's te spelen en de overgangen op te lossen door daarbij goed klinkende noten te spelen. In het nummer Nardis van Miles Davis in D mineur, waarbij ik extra noten uit andere akkoorden moest verwerken en daarna de bridge in best spelen. Best moeilijk om te doen en nog moeilijker om uit te leggen. Zo. Goed, ja, hoor. Het gaat wel wat beter steeds. Ja, zeker.